Het wachtjen is dus op het finale oordeel van deze wieze heren en vrouw, de Raad van State. Elke nien die wat te sissen had over de Nije Diek kan inspreken. En dan gaat het over verkeersveiligheid, loodsenwarmen, natuur, leefbaarens en nog volle meer. Eén ding is duidelijk, vaststanders, lieke goed als tjenstanders, maar je het goed voor de dag komen. Voorstanders van de centrale as, en dat ben zelfs de provincie, maar ik verskaat ondernemers die zeggen van het is van vitaal belang voor wat eerst Friesland dat de centrale as online wordt. Er wordt zo lang praat en er moet wat gebeuren, want het is een gebied wat moeilijk te bereiken is en werd ik het verhaal van Krimp speelt. Nou, ze het zien standers, en dat ben vooral de omwenners en het Frieske geer. Het is schande dat deze diek op deze manier, 2x2 baas, dwars door het nationale landschap gaat. En als je het dan hebt over een betere bereik brengt, dan kan het ik wel op een hele andere manier. Bijgelijks maar een gewone 2-baas diek, het alternatief van de groene as. Er zit toch een aantal elementen in waar wij als provincie minder enthousiast over binnen. En werden we met de centrale as een beter antwoord jouwen op die vraagstukken van bereikbaarheid en leefbaarheid in het dorp. Wij gaan ontwikkelen, denk ik, dat er alternatieven binnen. Die alternatieven die kunnen op dezelfde manier niet goed de problemen oplossen. Die wij ik wil zorgen die oplossen worden moeten. Maar die houden beter rekening met de kwaliteit van het gebied. Zo staan de partijen joer dus 10 uren maar. Intussen binnen de aanroende tier de eerste huizen al aanbrutsen. En is er een soort tiert en yield in de Nije Diek stutsen. Toch denken tjenstanders dat er nog grote gaten in de begrutting van de provincie zitten. Zo zullen er helemaal geen zinten wezen voor de onlist van Nije Natuur. Als compensatie voor de centrale as. Er zit weer een lastig debat met het Rijk. En wij gaan een coalitieakkoord opschrijven. Wij moeten dat met het Rijk moeten we dat dus ook oplossen. Daar moet het wij komen. Wij willen de afspraak met de streek komen. Dus uiteindelijk komt het erop deel. Als wij dat yield net bij het Rijk wij kennen, dan zien we de verzwaring dat we er zelf verstaan. Maar is de Raad van State direct van het joegen? Uitspraak is over 6 weken.